We hebben een uitstekend onderhoud met de heer Eeman gehad. Wij zijn hier eigenlijk primair vanwege het feit dat wij de Bonaire International Airport vertegenwoordigen. De heer Storm van Schavenzande is lid van de Raad van Commissarissen. En ik ben lid van een steering committee die probeert om de ontwikkeling van Bonaire Airport vorm te geven. Maar wij hebben ook geconstateerd met elkaar dat de eilanden in het Caribisch gebied, de ABC-eilanden in het Caribisch gebied, en ik ben KLM-vertegenwoordiger, maar ook lid van de Eerste Kamer, in samenhang met elkaar moet verder gaan. Preclearance en Happy Flow zijn projecten die moeten worden vormgegeven in een publiek-private samenwerking. U weet, Schiphol is daarbij betrokken, Aruba als initiatiefnemer, de heer Eeman zelf, KLM zit daarin, maar ook het Nederlandse ministerie van Veiligheid en Justitie en het ministerie van Financiën, omdat ook de douane een rol daarbij moet spelen. Preclearance, u heeft het hier al op Aruba naar Amerika, wil zeggen dat je een stukje Amerika op Aruba implementeert. Dat moet je dan ook doen met Europa. Dat het onderdeel Happy Flow, wat in ieder geval inhoudt dat het passagiersproces al sneller gaat, met gebruikmaking van biometrie. Dus dat je met een technische oplossing in het paspoort, met kiosken, met poortjes, snel door het proces kunt gaan. Dat gaat 1 deze maanden al starten.